Want wat zou Rintje krijgen dwang van je? Ik denk divers. Hij wil ook graag met de sporten zelf bezig wezen. En dat kan op het ijs, en dat kan op een sentelbaan, dat kan op een fiets. Wil direct met de sport. Hij zal net een bestuurder worden. We hebben ook graag mensen erbij die de jeugd, de sporten stimuleren, motiveren kennen. Nou, dat is natuurlijk een kanjer voor. Want die sporters zelf, hoe studie je het hoor? Nou, die vinden het natuurlijk fantastisch. Hè? Dat ze hier uit putten kennen. Ik zeg eens keer wel eens een huid of een mem van de sporters of een trainer. Daar nemen ze ik wel een bult van om. Maar dat een Rintje of een orensporter, topsporter in spe of ooit, daar neem je absoluut wat van om. Want daar kan je echt wat van leren. Ik heb zelfs een beetje begrepen, ze hebben er een beetje om vregen van, als we Rintje krijgen in. Ja, nou, ik zie het wij zien het maar een groepje maar de bovenkant van het gewest. Waar wat aanvallers, dat is net negatief bedoeld, maar die komen net met in het commercieel team. Die hebben zich aangemeld bij het gewest Friesland. Ze hebben gezegd, nou jongens, wij kunnen beter van worden. Nou, daar kwam onder andere de naam van Rintje uit. Nou, daar willen ze graag mee samenwerken. Dus ik heb Rintje bellen en die wie direct erg enthousiast. Ja, dat wint geen lange onderhandelings? Nee. Ik kwam zien vrouwtje in een Lemmer zitten uitgeteerd. Nou, ik zei van, is dit wel dat Rintje weer eens een keer wat dwaan vertreden? Nou, ze zei van, we hebben de oude onderwikking. Zei Rintje, ik wil wel wat dwaan vertreden. Nou, toen zei Johan, die zei, bel je Boukes even. Nou, dat moest mij net 2 keer eens. Dus ik heb de dag daarna direct bellen. En hij was direct enthousiast. Hij bij mij op het roer hebben een bak koffie dienen. En de invulling hoe en wat, dat zou nog geen plak vinden moeten. Maar het is natuurlijk van oude C-junioren, de jonkjes famkes van 14, 15 jaar, tot en met de Jesper Hospers, Lotte van Beek, Aaron Romein. De sporters die moeten nooit zin hebben, dat is heel belangrijk. En we willen een stap hoger komen met alle sporters en de begeleidingsteam. Het is net alleen een Rintje, wij hebben daaromheen een hele goede, serieuze, enthousiaste groep trainers die het machinaal ontwaan moeten. Het is net 1 of 2 die het dwangen. Het is een hele groep die vol overgave bij verder gaan.